Een man begraaft een boom. Een vrouw valt voorover in een lege kamer. Een andere man rolt landkaart op. Een andere vrouw ligt in een bijna lege kamer. Op een halve vrouw na is ze alleen. Nog een andere man is alleen. Er speelt een kind en een transistorradio. Drie meisjes hurken. Drie meisjes hurken bij de gedachte dat alles onderweg is geweest. Naar het punt waarop de man met het kind de straat aangaat en de halve vrouw aan een raam staat, terwijl een transistorradio. Ze hurken, alle drie de meisjes, dat het onderweg zijn ophoudt. Dat alles hier naartoe onderweg is geweest, wil niet zeggen dat de aankomst reeds. Veel blijft buiten beeld. Maar ze hurken, drie meisjes hurken, omdat ze vrezen dat het punt op een rechte lijn ligt. Dat het onderweg een verder weg is. Dat een gat een put zal worden, waarin een man zelfs geen boom wil begraven. Ze heft olifanten de muur op, hangt vogels met bomen aan het raam. Zelf is zij een vogel met een boom waar ze niet van loskomt. Ze blinkt de laatste spiegels op, plaatst ze in de hoeken om achter kasten te kijken, haalt daarna de dag uit haar kleren. 'S nachts speelt hij piano met de klinkers. Zij laat zo lang het licht op rood. Vogels vliegen zijn donkere kamer in, zijn oren poorten. Ze maken van zijn hoofd een vogelhuis. Fijnmazig gaas houdt hen binnen. Hun vleugelslagen zijn de dagen, misschien maanden, een jaar. Ze sterven er. In zijn hoofd is sterven eenvoudiger dan broeden. Hun veren maken hun bestaan licht. En dan eindig ik met een gedicht dat niet in mijn debuutbundel staat. De zon legt zich op mijn gigantische waterbed te slapen, duikt onder in mijn golven en verdwijnt. Ik wou dat ik zoals zij zo mooi kon verdwijnen, dat iemand het zag en zei: ik wou dat ik zoals zij. Maar ik ben reeds een leven zoek. Een transparante vrouw, een brakende moeder die kinderen perst die niet geboren willen worden zonder vader. Een woest wijf. Een verslinster die met haar vege lijf tegen de aarde aanwrijft. Het schuim op de lippen krijgt wanneer er iemand aan haar rand waadt. Haar laat voelen waar haar grens ligt. De zon springt op uit mijn gigantische waterbed. Ik wou dat ik zoals zij zo mooi. Dank u wel.